the rhythm. Q-music. Plezante premies. You make us Q. De voorbije weken zijn zoveel toffe ideeën en projecten tot bij ons gekomen. In onze jury zitten Anne Lemmens, Veronique Leijsen, Hans Bourlon en elke dag 3 andere luisteraars. Vandaag zijn dat Robbe, Matthias en Melanie. En Hans Bourlon, die is hier ook op dit moment. Jullie zijn eruit, als we het goed begrijpen. Jullie hebben beslist. Klopt. Wie de plezante premie krijgt. Ja, wij weten het. Oké. Dus gaan ze nog eens even alle 3 overlopen. Dit is het idee van Sophie. Hey, ik ben Sophie uit Antwerpen en ik wil graag 7000 euro voor mijn project Hard Labeur. Met mijn project willen we gevangenen aanspreken op hun creatieve talenten en zin voor initiatief. Daarom maken we samen met hen handgemaakte producten, zodat ze hun slachtoffers kunnen terugbetalen. En met dit project willen we ook de wereld binnen en buiten de gevangenis verbinden. Elke creatie is voorzien van een kaartje met een persoonlijke boodschap van de maker. En de postkaart die ook bijgevoegd is, kan de koper dan een boodschap terugsturen. En dit is waar Lies graag een plezante premie voor wil. Hallo, mijn naam is Lies van Hulle en ik kom uit Maldegem. Ik zou heel graag 3000 euro hebben voor mijn project Een High Five voor een Safe Drive. Samen met de leerlingen van het 5e uit Onze Lieve Vrouw ter Duinen in Zeebrugge maakten we dit schooljaar al een stripverhaal. Op die manier brachten we verkeersveiligheid op een creatieve manier tot bij de jongeren. We zouden heel graag de strips professioneel uitbrengen en zoveel mogelijk scholieren bereiken. En dan nog het derde idee, dat is dat van Arianna. Hey, ik ben Arianna uit Soersel en ik wil graag 4000 euro vragen voor Teagang. Thee voor kinderen. Dat is geen gewone thee, maar thee die 100% kidsproof is. Op basis van kruiden en gezonde ingrediënten, die op een speelse manier worden gebracht door bijvoorbeeld originele theezakvormen te gebruiken. En zo wil ik kinderen meer en vooral beter laten drinken. Ja, ik zie Hans Bourlon zijn ogen blinken ook bij dat laatste idee. Dat zit inderdaad helemaal in jouw sector. Maar goed, Hans Bourlon, vertel ons. Wat hebben jullie beslist? Voor de mensen die dit niet zien... Het begint met een spannende de radioluisteraars stilte. namelijk. Hans is heel intens aan het kijken op dit moment. En zijn hart is aan het bonken. Zijn hart is aan het bonken. Vertel het ons, Hans. Wij hebben gekozen voor een project dat haalbaar is, concreet is en op korte en lange termijn effect zal hebben. We hebben een project gekozen met een mooie, sprekende titel. Ja. We hebben voor een dame gekozen die ervaring heeft en die er eigenlijk al een beetje mee bezig is. Wij hebben ze gebeld en we hebben gezien dat ze op elke vraag een antwoord wist. Ze heeft al distributie, ze weet wat ze wil. Het is Lies van Hulle en haar high five voor Oh, wat een intens winmoment. Ja! Intensiteit. mega. Pad van de radio. Oh, maar wel sorry, Sophie en Arianne. Helaas. Volgende keer misschien. Maar het is ook al een cadeau als Hans Bourlon jouw project helemaal evalueert. Ja. Dat is ook al cool. Ja, maar ja, met zijn expertise en ervaring en dan de luisteraag erbij die ook mee mening geven. Maar de winnaar, er kan maar 1 winnaar zijn. Dat ben jij, Lies. Krijg je pas een premie. Vertel ons concreet, wat ga je nu doen? Wat ga je nu morgen als je opstaat met al dat geld concreet? Hoe ga je aan de slag? Hoe ga ik aan de slag? Eerst de leerlingen die er dit jaar keihard aan gewerkt hebben, hartelijk bedanken. En we gaan gewoon door waar we mee bezig zijn. Ja, en dan ga ik nadenken hoe dat ik ervoor kan zorgen dat de volgende lading leerlingen even enthousiast zijn schouders zet onder die strip. En dan wordt dat fantastisch. Ja. Ja, je gaat ongelooflijk. echt concreet, je gaat nu concreet helemaal kunnen uitbouwen en verder doorzetten. Ja. Dat is, Ja. Nu is het voor echt, hè. Het is, de fondsen zijn er, hè. Nu kan je erop Ja. gaan. Zeg Lies, en Volle daarbovenop bak. komt jouw grootste idool, Maarten van Quali, straks ook nog op bezoek bij jou. Hoera! Fantastisch, laat hem maar komen. Ja, we gaan hem met open armen ontvangen. Ik kijk er naar uit, Nu al dikke proficiat. En we zien je zo meteen, dan drinken we er een glas op. Hè. Ik zal zorgen dat iemand kan rijden. Dus dat komt allemaal in orde. Dikke proficiat, je hebt het meer dan ooit verdiend. En dank u wel, beste juryleden. Dank u wel ook juryvoorzitter Hans Bourlon. Wij zien je snel terug, heb ik begrepen. Klopt, morgen ben ik er weer. terug. Ja. Voilà, goed, dat wordt dan weer een blij weerzien. Oh, wat fijn momenten toch op de radio altijd. Winnaar of niet? Je kan